Hi en welkom bij Pulse Model Train Stuff. Vandaag nog een nieuw delivery. Dit is een Fleischmann 610-007 en 507. Het is een Duits treinstel in ieder geval van Fleischmann. Ze kunnen zo aan elkaar gekoppeld worden met deze pin ertussen. Het zijn diesel rijtuigen en ze hebben een kantelmechanisme in de... In het echt, en ook hier zie je dat dat in ieder geval bij de achterwielen het geval is. Bij de voorwielen, hier is de motor, is dat wat minder. En hier ook niet. Ze kunnen nog aan de voorkant gekoppeld worden, met, zodat je in een setje gaat rijden. En het zijn niet helemaal degenen die passen in, in de rest van mijn collectie, maar ik was eigenlijk benieuwd. Ik heb deze vroeger wel eens gezien in de... In de blaadjes van Fleischmann en ik kon er nu in op de kop tikken. Ik ben ook benieuwd wat hierin zit. En hoe ze rijden, of ze überhaupt rijden. Dat of ze rijden is nog redelijk eenvoudig te testen. En het is een afwisseling van met gebruikelijke Lima materiaal. Iets met wat meer bouwkwaliteit. Wat ook vals mag voor de verandering. Even kijken. Of je stroom op kan krijgen. Ik heb wel stroom. Nou, er komt niks in beweging nu. Maar het is ook niet zo gek. Hij moet in ieder geval flink schoongemaakt worden. Ah, kijk. Ja. Dat is de motor. De motor is dus in orde. En god, wat klinkt hij zoveel beter dan een Lima motor. Verlichting. Ik zie op de motor zit zie ik er niets van. En bij het andere rijtuig zie ik ook zo gauw geen verlichting aangaan. Maar ik denk wel dat het erin zit. Maar dat is voor een volgende keer. Want het is inmiddels vrij laat en dit is gewoon even een vlugge video. Bedankt voor het kijken en tot een volgende keer.